Me gusta mi trabajo, mi tabing tour di Trempang, hasi tour mi vuelta ng Amita Osling Henriquez, Hospital Semper Tei. Mi trabajo, sí, cana hopi, mita cana hopi mes, timbiano sa cana 10,000 staff of mas. Bota, boke wake pasien bira bom pe bay sukas. Bota, yuda nang mas miho ko ta possible. Mi hasta ora mita hiba na si test, mita hasta punta nang bota wana ti hopi dia kinang, mita bisa, boke bay pa foto mo tiki solo. Sigur, nanto bira masya contento, mita hasi sei, dimi. Mita, mosa, derecha, hasta rolstoel, kos nang kuto daya. Hopi kubianta ya mami, ba derecha algo ki, derecha algo ya. Mita gusta tami orang ta ya mami mene deng weekend. Mita bintra traksi bed pasyan nang kuta kaya accident ke kone botin ko bay dong kama special. Tura sa mita hasi. Mita bing weekend tra of baby nang mita gusta. E surprise tata gewoon wow, pas sobra mino tata sa absolutamente nada. E Erika mandava um message, bisami hey, mito guardavo, ma era algo malo. E ela parecia sério, espera bisami, oké, bang não, se vai ser ja, want eu drente ding, ja, surprise me, dat echt, zei dat de bom. Echt. Maar nee, ik vind het onwijs mooi om te zien dat je zo dedicated bent, dat je zoveel wilt doen voor het ziekenhuis, dat je denkt, ik moet gewoon eerder komen om te zorgen dat het allemaal klopt. En je staat altijd klaar. Ik heb ook geleerd dat eigenlijk als ik een probleem met mijn tafeltje heb, dat ik bij jou kan afkomen om de schroeven draaien. Ja. Dat je alles repareert. En neem dat je heel dedicated bent, heel veel zorg draagt voor het welzijn eigenlijk van de patiënten. Ja, dus Oslien is medewerker van de maand geworden omdat hij een ontzettend leuke, goede teamplayer is. Dus een hele vriendelijke collega, hij is goed voor de patiënten. Hij is heel goed voor de personeel ook, voor de teams, eigenlijk voor het hele ziekenhuis. Hij doet de rolstoelen, hij doet de patiënten. Je kan het zo gek niet bedenken, een kastje kapot, hij maakt het ook. En hij is eigenlijk overal voor. Dus als je het over een teamplayer hebt, over een bijzonder fijne, vriendelijke collega, dan is dat Oslien. Bij 13 patiënt pa bij MRI. Dank je. No Semper Tei!